Onder de vastritten in Boetenpost wordt een gevel flink opknapt. Harry Roksma en Cor Pompstra die werken daar aan een bijzondere morgenschildering. Op de morgen komt een gedicht van de dwarpsdichter Oede Grietman. Dat zijn de voorrinners van de Boargemaster die jettiets een wichtige rol hier in Boetenpost. We hadden hier een wat minder fraaie muur die we nooit zagen omdat er een andere winkel strak tegenaan stond. En toen die ten behoeve van de parkeerplaats hier afgebroken werd, ja, toen zagen we die muur en denken van nou daar kunnen we misschien wel iets leukers van maken. En omdat we met de beide schilders contact hadden, omdat we 2 jaar geleden 2 gebouwtjes op het station van leuke muurschilderingen hadden voorzien, zeiden we nou dan gaan we weer iets met die jongens doen. Eerst natuurlijk praten met de bewoners of die het goed vonden. En daarna zoeken naar een onderwerp. En toen dat er was, ja, daar hangt een prijskaartje aan. Dus dat moesten we voor elkaar zien te krijgen. We hebben een grote spaaractie hier van het dorp gehad. Doordat de supermarkt hier, daar mochten wij 4 weken lang dozen naast de kassen zetten. En hun spaarbonnetjes mochten de mensen dus voor het project doneren. Jonken dat de actie goed ontvangen werd, wie er echt een chinslag. Er was een of andere lummel die dacht dat hij dat hij er ook wat moois van kon maken. Dus die ging daar ongevraagd overheen. Maar dat is inmiddels alweer onder de grondverf verdwenen. En nu, nou ja, nou moet het erop. Dus het gedicht van Aad de Grijpstra, onze dorpsdichter. En met afbeeldingen die daar op slaan. Met dit weer het plakken, dat gaat even wat moeizaam. Maar woensdag wordt het onthuld, daar gaan we nog steeds van uit. Dus het wordt even doorwerken, zaterdag misschien maandag, maar dan... Dat lukt wel.